Het leven van de Limburgse ondernemers passeert dikwijls langs rijk gevulde tafels. Recepties, zakenlunches en diners gaan gepaard met lekkere wijnen of champagnes. En dat is niet goed voor de lijn van de zakenman of vrouw. En tijd maken om de extra kilo's eraf te sporten gebeurt te weinig. Daarom wil VOCA de Limburgse bedrijfsleiders op de fiets. De zakenwereld wordt drukker en drukker. De mensen zijn ook veel feller en intenser bezig. En daardoor vergeet men heel dikwijls dat men ook iets moet doen aan zijn gezondheid. Want je kunt natuurlijk alleen maar goed functioneren als je ook gezond leeft. En bij de ene mens komt dat besef al iets vroeger dan de andere. Maar je merkt toch dat zeker bij senior management daar nu een bewustzijn aan het groeien is. En daar willen we een stuk op inspelen. Want het is eigenlijk ook een stuk gecreëerd op vraag van die mensen. Johan ondervond zelf dat te veel eten en alcohol zijn lichaam geen goed deden. Daarom besloot hij verleden jaar om het roer om te gooien. Net als zoveel collega's voelde ik de jaren komen zijnde dat men toch een paar kilo bijkomt per jaar, dat men ouder wordt. En als je daar iets wilt aan doen, als je het tempo dat je leeft, als je dat wilt behouden en als je het op een goede manier wilt doen, dan moet je ook iets doen aan je gezondheid. En vandaar dat ik inderdaad de boekenbom gegooid en ook aan sport ben beginnen te doen. Een van de eerste deelnemers aan VOCA Fietst is Erik Monaar van advocatenkantoor Monaar Dulst. Met 5 vestigingen en 150 werknemers is meester Monaar een druk bezet man. Hij is ervan overtuigd dat een gezond lichaam en een gezonde geest absoluut belangrijk zijn voor een ondernemer. Ja, ik doe daar iets aan. Ik begin inderdaad met het sporten. Ik ben geen grote fietser, maar ik ben wel heel enthousiast over het fietsen. Waarom? Wel, het goed gevoel. Wie wil het niet? We willen het allemaal. En het is een combinatie van hoofd, lichaam en buik. En ja, als die 3 factoren goed zitten, zit het goed. En ik denk dat het fietsen op de 3 niveaus eigenlijk een goed effect, een positief effect heeft. Ik heb het een bepaalde periode in mijn leven ook wel uit het oog verloren. En daar heb ik ook wel de prijs voor betaald. Als je 20 bent of rond de 20, dan ga je voetballen tot 30. Dan ga je tennissen, squashen, totdat je plots 2 wervels hebt die zeggen nee, toch niet zo goed. En dan zegt de dokter, ja, eigenlijk liever niet. En dan ga je een tijdje, dat was bij mij zo, eigenlijk niks meer doen. En dan voel je, dat kan niet. En voor het fietsen, jong of oud, ook voor het lichaam, weinig risico's. Ik denk dat het een ideale sport is om voor een ruimere vereniging, om als vereniging aan te bieden. Het project VOCA Fietst wordt voorgesteld op 7 maart. Een van de sprekers is Jean-Baptiste Claes, ex-wielrenner en zakenman in hart en nieren. Hij zal vertellen over zijn rijk gevulde sport- en zakencarrière. Ik heb gekoerst tot einde 68 en in 67 heb ik een disco open gedaan in Neerpelt, de Neres. En ik moet zeggen, ik had geluk ermee, ook een beetje onderhandeld met een eigenaar en met een brouwer. Dat liep direct heel goed. Nadien opende Jean-Baptiste een 4-tal winkels, zogenaamde Amerikaanse stocks. Feitelijk is dat begonnen met partijen opkopen en overstocks. En dat is dan langzaam overgelopen in wat er nu bestaat, die outlets. En wij hebben tot, ik denk 2 jaar geleden hadden wij nog altijd outlet stores van Levi's. En we hebben dat dan verkocht aan die mensen. En nu doen die merken dat praktisch allemaal zelf. Tot slot legt Jean-Baptiste Claes de basis van het succesvolle JBC, de Belgische kledingketen die zijn initialen draagt. Wij hadden 4 winkels, Amerikaanse stocks, en dan hadden we een opening van de 5e winkel. En dat was in Westminster en vlakbij is daar het Amerikaantje en wij maakten publiciteit met de opening en we hadden feitelijk geen volk. We dachten dat is vreemd en de week erop merkten we dat ze allemaal bij het Amerikaantje geweest waren. En toen hebben we de naam veranderd, maar ik speel al wel met gedacht, JBC is kort, in publiciteit scheelt dat stuk tegen dat je een hele lange naam hebt. En ook het is makkelijk uit te spreken, dus zijn we begonnen met JBC. Voor Jean-Baptiste is sport tijdens zijn drukke zakenleven altijd belangrijk gebleven. Ik heb heel veel getennist en ik heb heel veel beweging gehad. Ik had nog wat paarden en zo en ik hielp er altijd aan om de beweging. En ja, dat tennissen deed ik graag. En sinds vorige zomer ben ik terug regelmatiger gaan fietsen. En ik denk
als het gaat lukken, denk ik, dit jaar ga ik meer fietsen. Met Voca? Met Voca, ja. Ja, waarom niet? Bij Voca Fietst zullen de sportende zakenmensen goed ondersteund worden en zal Energy Lab instaan voor de begeleiding. We hebben er ook een professioneel luik aan verbonden natuurlijk, omdat dat ook belangrijk is. Want je kunt niet van de ene dag op de andere dag je levensstijl omslaan, want dat zou niet goed zijn voor de gezondheid. Maar met onze partners hebben we daar een goed product voor uitgewerkt en zal iedere persoon individueel gemonitord worden. We gaan de mensen die eigenlijk deelnemen aan het programma gaan wij wetenschappelijk begeleiden eigenlijk. Dus de hele sportieve voorbereiding van A tot Z gaan wij in goede baan leiden. Dus dat gaat van het maken van trainingsschema's, maar ook over het testen van de conditie, sportmedische check-up en dergelijke meer. Dus we gaan heel de sportieve begeleiding onder handen nemen. De eerste stap is sowieso kijken of dat medisch alles in orde is, omdat iemand die weinig gesport heeft in het verleden en die terug aan sporten gaat of die plots veel meer actief wil gaan zijn, dan moet je toch even kijken of er geen contra-indicaties zijn om aan sport te gaan doen. En als dat allemaal oké is, dan gaan we die mensen van A tot Z eigenlijk in detail gaan opvolgen om te zien dat alles eigenlijk op de zo meest mogelijke manier verloopt. Voca Fiets heeft eigenlijk twee luiken. Eén, een individueel programma wat op basis van je eigen gezondheidstoestand en waar je wilt staan binnen 6 maanden een individueel trainingsprogramma wordt uitgewerkt. Dat is één aspect. Een tweede aspect is het netwerkingsaspect met gelijkgestemden die fietstochten of die fietsroutes aangaan. En daardoor heb je natuurlijk ook een beetje sociale druk. En sociale druk helpt altijd om het trainingsprogramma, als je geen topsporter bent, toch te handhaven. Wilt u na de zoveelste receptie dit jaar ook op de fiets? Spurt dan snel naar onderstaande website. White Ball Battalion, White Ball Battalion, there's whiskey